Ja, het wordt verloren, hij is vol en hoffelijker, hij biedt net. Het is nou een plezier om mee om te gaan. We gaan even waarom in de tijd. De tijd dat us Dirk nog een dwesbongel wie. Nou dat is zo lang lien, november vliegen hier. Dirk hier de holle meer bij de vrouw als bij het draven en werken net mooi als hij de trailer in mast. Het dwes is een barig, hè? Er wie maar één oplossing, het mes erin. Us Dirk waard castreerd en dat voelt net bij Elsenierlijke goed. Om te herstellen waard Dirk onderbracht in Drachten. Maar echt restig wie het net, want hij werd kidnapt door een oud ijsploeg. Ja, dit is de lege box van Us Dirk. Na Iersdij vonden we hem zoen waarom in Nijengeer. Gelukkig maar. En nu zit hij weer in Turband. Nou, hij zit er mooi bij, tussen die oren. Ja, mooi hè? Het kan nou. Ja, dit is zijn maten. Nou, dit is zijn grootste maat. Hier bjat hij alle dagen boeten maar boeten. En dat is nou vertrouwd, nou het er castreerd is? Ja. Ja, en hij vindt het mooi, ik. Dus de hele dag een tikketje. Hij leeft helemaal op. Ja. Hey, jongen. Is hij nou bot verhoren? Ja, hij is hij is heel lief, hè. Ja, hij wie al lief, maar nou wil hij net steeds... Hè, zo, hij wil je nou niet meer bieten en hij kan mooi met die oren bjatsen en hij hoeft net steeds met mij te bjatsen, zeg maar. Dus had het een goede set geweest? Een hele goede set west. Vol en hoffelijke vorm. Kom maar gauw. Nooit Dirk hersteld is, moet er vanzelfs ek weer traind worden. Want de missie van de sportredactie is pas slagen als Dirk de baan op kan. De castratie had daarvoor goed uitpakt, want het werkje met Dirk is vol en hoffelijker. Ja, als je iets aan hem vraagt, dan moet hij eerst maar importeren. Dan moet hij eerst, nou ja, vooruit dan maar. En nou zei hij gewoon, prima, moeten we dan van? Nou, dan doen we dat. Leuk. Dus dat scheelt een stuk. Dat is wel fijn. De conditie die us Dirk opbouwt hier is door de operatie en het herstel daarvan wel verdwoen. Dat is dus de eerste prioriteit bij de training. Qua de sprintjes met die eerste waan. Dat is goed voor zijn conditie, goed voor zijn techniek. Nou en dan, ja, dat leidt hem maar krek aan hoe hut hij dan gaat. En hoe makkelijk als je het oppikt en hoe leuk als je het eigenlijk alweer vindt. Dan, ja, als dat allemaal goed gaat, dan kan het raap gaan. Hij komt goed, hè? Ja, komt goed. Ja, hij komt hartstikke best, man. Dus gewoon 2 keer tempo 20. Dus dan zit hij qua snelheid gewoon hartstikke goed. Ja, dan nou alleen nog een beetje conditie, hè? Een beetje macht erin. Nou, dan kan hij kan in ieder geval wel hut genoeg om gewoon te koersen. Maar wiekers wat met die even naar de baan. Dus even zien of je dat daar nou ik zo netjes gedraagt als thuis en trailer laden en dat soort dingen meer na zijn operatie. En dan moeten we maar eens even wat droeg oefenen. De training zit erop en Sjoukje is tevreden. Dat geldt ook voor Huid Roel, die het blied is maar de verhoring van Dirks karakter. Ja, het wordt verloren, hij is vol en hoffelijker, hij biedt net. Het is nou een plezier om mee om te gaan. Dus zou ik nog zeggen, kan hij dat hinderen op, hij doet het met plezier, dat doet er niet wie dat geen plezier. Omzien, maar die oud Steven nekken van willen we weer pakken en zo wat. En dat is nou clear.